Een fijne zondagavond allemaal, of wie uitgesteld kijkt. Een fijne maandag, dinsdag, woensdag. Een fijne dag, of een fijne avond. Het is weer tijd voor de Heb je leven lief show. En dat is het moment waarop ik graag even naar jullie kom met wat tips, advies, inzichten. Allemaal dingetjes die jullie tank een beetje vullen voor de komende week. Om wat dichter te staan bij het leven waar jullie echt van houden. Het leven en de gezondheid waar jullie van houden. Want uiteindelijk, je gelukkig leven start ook bij een goede gezondheid. En daar heb ik vandaag ook een leuke tip voor. Om je gezondheid te verbeteren op korte en op lange termijn. Het is gratis. Dus meepikken, zou ik zeggen. Als je live kijkt, laat het even weten. Laat even weten van waar je kijkt. En als je uitgesteld kijkt, zet even replay in de commentaren. Zodanig dat ik jou kan bedanken om te kijken. Ik had eigenlijk iets helemaal anders beloofd voor vandaag. Ik had voor vanavond beloofd om het te hebben over chocolade. Want ja, we zijn vandaag paasdag. Paaszondag. En traditioneel eten we dan met z'n allen massas chocolade. Tenminste, daar ga ik van uit. En over die chocolade valt er heel wat te zeggen. Want eigenlijk, de echte chocolade is keigoed voor ons. Het zit boordevol goede gezondheidsstofjes. Maar daar ga ik het nu niet over hebben. Want ik wilde jullie eigenlijk ook een receptje meegeven. En daarvoor heb ik mijn keuken nodig. En mijn keuken is bezet op dit moment. Er is een bespreking aan de gang. Rond onze eettafel. En dus onze keuken wordt mee ingepalmd. En dus ik kon geen live video maken. Dat was een beetje onvoorzien. Maar weet je wat? Je houdt hem te goed. Dus blijf dit kanaal gewoon goed in de gaten houden. En dan komt zo snel als kan die video over chocola. Waarom het goed is om chocolade te eten. En dan heb ik ook een heel leuk en lekker receptje voor je. Dus keep tuned. Oké, dus vandaag, voor wie jij nog niet kent trouwens, mijn naam is Tanja Hebrecht, ik ben health en wellness coach. En ik ben op missie om heel wat mensen te helpen om een betere gezondheid te creëren en zo uitgebreid het leven te creëren waar ze van houden. Waar ik het vandaag wil over hebben is iets wat mijn moeder mij vroeger altijd zei. En misschien de jouwe ook wel. Ze zei altijd, zet u recht! Zet u recht! Ja, en mijn moeder kon dat met zoveel aandrang zeggen, dat je dat instant ook deed. Maar eigenlijk had ze gelijk. Zoals altijd. Moeders hebben toch altijd gelijk, is het niet? En ja, ze heeft me zelfs op balletschool gestuurd om mijn houding te verbeteren. En dat was eigenlijk niet zo'n slecht idee. Want daar, ik herinner mij nog, dat mijn balletleraar zei, je moet je inbeelden dat er een touwtje aan je kruintje vasthangt. En er zit een engeltje in de hemel. En die trekt aan dat touwtje. En als je dat inbeeldt, ik denk daar nog wel eens aan als ik op straat loop. Als je dat inbeeldt, dan ga je vanzelf een betere houding aannemen. En die is zo belangrijk. En niet alleen voor je rug. En ik zie het om me heen. Ik zie zoveel mensen rondom mij lopen, op straat of zitten. En dan zitten ze zo. Meestal met hun telefoon. En dan zie je zo die nek en dat hoofd en die rug en die schouders. Ze zitten zo helemaal in elkaar gekrompen. Dan denk ik, oeps, niet goed. Niet goed. Lieve mensen die live kijken, laat even weten van waar je kijkt. Als je uitgesteld kijkt, dan lees ik graag replay in de commentaren, zodat ik jou persoonlijk kan bedanken. Ik vind het altijd fijn als ik weet wie er kijkt. Dus zelfs aan de computer, ik betrap mezelf er ook op. Zelfs aan de computer heb ik de neiging om zo te gaan zitten. Dat is een van de redenen waarom ik altijd, ook nu, op een fitbal zit. Ik zit altijd op een fitbal, omdat dat al een stuk helpt in een betere houding. Tenminste, als je goed op je fitbal zit, want daar zie ik ook soms gekke dingen mee gebeuren. Je moet ver genoeg op je fitbal zitten, zodat je voeten plat op de grond komen, je knieën 90 graden maken. En dan vanzelf gaat je bekken al wat beter zitten.
En dan ga je eigenlijk, je bent zittend, bewegend aan het zitten. En dat is altijd goed. Dus, nu kun je zeggen, ja, waarom is dit zo'n big deal? Die goede houding, want je doet er toch niemand kwaad mee? Wel, misschien jezelf op lange termijn. Want het kan sowieso, het kan tot ernstige, langdurige rugproblemen leiden. Maar er is meer dan dat. Studies hebben aangetoond dat een goede houding, dat die zorgt voor een betere leercapaciteit. Dat die bevorderend is voor je geheugen. Dat die ervoor zorgt dat je makkelijker kunt ademhalen. Dat je wordt er sterker en slanker van. En het geeft je mind en je gemoed een boost. En dat is de reden waarom ik daar vandaag bij kwam. Want de laatste dagen loop ik niet zo in mijn sas. Of hoe zeg je dat? Ik voel me niet zo geweldig. Er zit zo een soort tristesse in mij. En ja, dat mag. Dat hoort ook bij het leven. Dat mag gerust zijn plekje hebben. Maar vandaag had ik zoiets van, godverdorie, ik wil daar vanaf. En dan ga ik altijd terugkijken naar wat ik heb geleerd van mijn meesters. En iets wat ik heb van verschillende heb geleerd, onder andere van Tony Robbins, is als je je depri voelt, dan is het eerste wat je moet doen, je houding veranderen. Je postuur veranderen. En dat is wat ik heb gedaan. En eigenlijk is dat heel logisch, hè? Want je kent misschien wel die oefening en ik wil ze graag eens even met jou doen. Maar als je zo zit, met je schouders naar voren, met je hoofd naar beneden. Stel je maar voor dat je met je telefoon bezig bent. Probeer dan eens te zeggen, oh, wat voel ik me happy en blij. Wat voel ik me gelukkig en blij. Dat is moeilijk. Dat is moeilijk. Het tegenovergestelde, als je dit doet, je rekt je wervelkolom uit, je stretcht je schouders naar beneden, je kijkt omhoog. Probeer dan eens te zeggen, ik voel me depressief. Dat gaat ook niet. Dus, het eerste wat je moet doen, als je je depri voelt, is verander je houding. En dat is precies wat ik heb gedaan. En dat helpt. En het tweede, wat je dan moet doen, is in beweging komen. Bewegen. En dat heb ik ook gedaan. Op mijn powerplate. En waarom ik zo graag train op mijn powerplate is niet alleen omdat het zo effectief is, op alle vlakken. Maar ook omdat het zo ontzettend goed werkt om mijn houding te verbeteren. Tenminste, als je weet wat je erop moet doen. Het is fantastisch om snel je houding te verbeteren. Dus dan had ik de beweging en de houding gecombineerd. En echt waar, ik had maar 10 minuten tijd, maar in 10 minuten voelde ik mij al helemaal anders. Dus dat werkt, dat helpt. En mensen die kijken, laat even weten hier onder deze video. Wat doe jij als je je wat minder voelt? Als je je wat depri voelt? Wat zijn jouw trucjes om je beter te voelen? Want ik leer natuurlijk ook heel graag van jullie. Dus ik wil voor mezelf echt het commitment maken om de komende tijd meer aandacht te schenken aan mijn houding. Zowel zittend als staand. Dus wat wil ik dan doen? Ik wil mijn bekken kantelen. Mijn navel kantelt mee naar binnen. Ik hou hem lichtjes naar binnen. Mijn wervelkolom wordt lang. Ik denk aan dat touwtje en dat engeltje dat aan het touwtje trekt. Mijn schouders zijn naar achter en laag. En dat is een hele goede houding. En als je hulpmiddelen nodig hebt, denk dan aan mijn balletleraar en dat touwtje. Aan mijn kruintje of aan jouw kruintje. Dat helpt. Of wat ook helpt is dat je je inbeeldt dat iemand met lange scherpe nagels je port tussen je schouderbladen. En dan ga je ook meteen een betere houding aannemen. Misschien helpt het je wel. Misschien als je de volgende keer zoiets hebt van, voel me niet zo goed. Verander dan eens je houding. En beweeg. Ook al ga je maar even een toertje rond de blok maken, hè. Het heeft mij vandaag geholpen. En ik wens het jou van harte toe. En sowieso, doe het voor je rug. Doe het voor je ademhaling. Doe het voor je geheugen.
Doe het voor je concentratie. Doe het voor je geluk. Een goede houding. Het is meer dan alleen maar er beter uitzien. Ik hoop dat dit waardevol voor jou was. Als het zo is, laat het even weten. Laat me even weten wat je met deze tip doet en wat de resultaten zijn. En dan zie ik jou heel graag in een volgende video terug. Tot dan. Bye.